Als niemand er iets onderzoekt van, hoe lang zou het dan nog duren voordat ze al je uitsturen binnen? Dat college komt van Teunus Piersma, de zaakkundige op het merk van de skriers. Ben kan vragen stellen en Piersma vertelt over zijn ondervinding bij de skriers. Dit is denk ik een prachtige formule die hier bezocht wordt. Mooi wat kunstzinnige vormen, mooi een Afrikaanse drummer. Die komt uit het gebied waar de skriers de winter zitten. Mooie tekening, terug ijsbrand, al die dingen. Ik vind het prachtig. In groepjes gaan de band del bij de workshops. Die ga ik alle keer wat met de skriers te krijgen. Zo leert Isbrand Galema hoe de band een skriers tekenje kennen. Dit is die tekening, wat zullen we daarop? Nou, je hebt een grutto en daarachter roof of vogels en plasjes wetten. Een skriers en een roofvogel die wil de aaien van de skriers pakken. De meeste band leren een soort. Al binnen er vanzelfs altijd een uitzonderings. Wij wennen het niet en dan heb ik op de hekenpjellen staan zo. En ja, en wij hebben ik wel orenboeren en die maken speciaal voor de skriers hun laan wiet en drasselig. En dan komen ze eerst daar en dan gaan ze letten naar orenboeren die dat ik doe.